Hallo en welkom. In dit filmpje leer ik je op een gemakkelijke manier temperatuurverschillen berekenen. En daarvoor wil ik je eens even meenemen naar vandaag. Ik werd wakker en ik noteerde dat het 2 graden Celsius was. Een beetje later, rond een uur of 10, zag ik dat het al 7 graden Celsius was. Uiteindelijk wou ik uitrekenen welk temperatuurverschil hierin zat. En dat heb ik gedaan aan de hand van een getallenlijn. Ik had 2 graden Celsius en ik had 7 graden Celsius. Het verschil hiertussen, dat is 5 graden Celsius. Dus het verschil tussen 2 graden Celsius en 7 graden Celsius is 5 graden Celsius. Een andere dag was het een beetje kouder. En ik zag 's morgens dat het min 17 graden was. En een beetje later zag ik dat het al wat warmer was. Het was min 3 graden. Om dit uit te rekenen heb ik ook een getallenlijn gemaakt waarop stond min 17 graden Celsius en min 3 graden Celsius. Hier was de 0 graden. Die 0 graden hebben in dit geval niet nodig, maar het is wel handig om te zien dat wij eigenlijk naar links kijken. Dus van 0 naar links gaan we kijken. Normaal gezien kijken we naar rechts in onze getallenlijn. Deze keer kijken we naar links. En als ik dan het verschil berekende tussen min 17 graden en min 3 graden, kwam ik op een verschil uit van 14 graden Celsius. Oké. Vervolgens, dit ga ik eventjes uitvegen. Duurt misschien wel een beetje lang, maar ik heb niet veel plaats. Zo. Uiteindelijk, nog een andere dag, kwam ik 's morgens aan mijn thermometer en ik zag min 5 graden Celsius en 8 graden Celsius. Ook hiervoor maakte ik een getallenlijn met in het midden 0 graden Celsius, aan mijn linkerkant min 5 graden Celsius en aan mijn rechterkant 8 graden Celsius, want dat was wel een groot verschil. Als ik dan vervolgens keek, van min 5 naar 0, daar was al 5 graden verschil. En van mijn 0 graden tot mijn 8 graden, was ook 8 graden verschil. Als ik deze nu samentelde, 5 plus 8 graden Celsius, kwam ik op een temperatuurverschil van 13 graden Celsius. Nu, dit is heel lang uitgelegd. Om het even wat gemakkelijker uit te leggen, kan ik zeggen dat als je 2 getallen hebt, en daarvoor ga ik heel eventjes terug naar mijn eerste voorbeeld kijken. Als ik 2 getallen heb die geen min hebben, dan kan je beide getallen van elkaar aftrekken. Dus met andere woorden, je kan 7 min 2 doen. Als je zoals in het voorbeeld van, of in het tweede voorbeeld terechtkomt, dat je beide getallen met een min hebt van voor, dan kan je ook beide getallen van elkaar aftrekken. En dan krijg je ook het verschil. Als je terechtkomt in een situatie waar je in één getal min hebt en in bij die andere geen min, dan moet je beide getallen met elkaar optellen. Dus 8 plus 5. En dan krijg je een verschil van 13 graden. Tijd voor wat oefeningen. Dit eerst even wegvegen. Zo. Ik wil dat je temperatuurverschil berekent van 6 graden. Oh, eerst even wachten. Van 6 graden Celsius
en 9 graden Celsius. Ik wil dat je temperatuurverschil berekent van min 10 en 7 van 8 en min 8 van 4 graden en 12 graden van 16 graden en 11 graden en van min 20 graden en 10 graden. Veel succes!